Goedenavond beste kijkers en welkom hier bij de tweede en laatste aflevering vanuit die prachtige Oosterkerk in Middelburg. Deze aflevering gaan we een groot lang muziekstuk horen van Bach. De Fantasie in G groot, ofwel Pièce d'Orgue. Ik hoop dat u van geniet. En ik wens u nog een prettige tijd bij het bekijken van deze laatste aflevering van de serie De Orgels in Zeeland. Met Tim van Elderen en Jan Rubbens. Ik ben een en al luisterend oor. Nou, dat hoop ik. Veel plezier Jan. Veel plezier beste kijkers.
Nou, dat was dan weer een aflevering van de Orgels van Zeeland met Tim van Elderen en Jan Rubbens. We hopen dat u ervan genoten heeft. En het was natuurlijk weer vanuit die prachtige Oosterkerk in Middelburg met een extra lang muziekstuk van het 240 jaar oude De Rijkere Orgel. We hopen dat u ervan genoten heeft. En hiermee is ook de serie De Orgels van Zeeland ten einde. De zomer is ten einde, het is half augustus als we dit filmen. En daarmee is onze vakantie ten einde. En het is dan ook mijn genoegen geweest om u mee te nemen op een tour langs de Zeeuwse orgels. We zijn zowel in Zeeuws-Vlaanderen geweest als op Walcheren en zelfs op Schouwen-Duiveland om de orgels te documenteren, erover te praten en een repertoire op te spelen, als ook improvisaties. Ik denk dat ik ook van Jan spreek als ik zeg dat hij ervan genoten heeft. Ja, ik heb echt genoten. En Tim, ik wil jou hartstikke bedanken voor dat wij samen op pad gegaan zijn. Dat je het orgel bespeeld hebt. En natuurlijk je tweelingbroer, want die heeft natuurlijk de kerk gecontact en noem maar op. Ik ben blij dat ik jullie chauffeur heb mogen zijn. Applaus. Nou, ik ben zeker blij dat je onze chauffeur geweest bent, Jan. En ik wil ook even een hartelijk bedankje geven aan mijn tweelingbroer Ben, die heel erg hard bezig is geweest achter de schermen en misschien wel het meeste aan deze serie heeft gedaan van ons alle drie. We hopen dat u ervan genoten heeft en dat u ook veel geleerd heeft over de prachtige pareltjes die Zeeland te bieden heeft, zowel qua kerken als qua kerkorgels. Fijne avond nog. Ja, tot ziens.